mostrou, mamá? Olha, é da televisão aqui, do rádio. Het is vandaag moederdag. De dag dat we onze moeders in het zonnetje zetten met cadeautjes, ontbijt op bed, bloemetjes, lieve woorden. Ja, ja. Mama, deze is speciaal voor jou. Hoe belangrijk is mama voor jou? Heel belangrijk. Ja? Ja. Waarom? Mijn moeder? Ja, mijn moeder is de geweldigste vrouw op de wereld. Ja? Ja, serieus. Zij heeft mij verzorgd mijn hele leven. Verzorgt mij af en toe nog steeds. Ja. Als het echt niet gaat. Hey, voor ik weet, ze moeder me alles, man. Zonder haar zou ik hier nu niet staan. Zonder haar zou ik hier ook nu niet zitten, toch? Ja. Zo belangrijkste vrouw in mijn leven. En dat blijft ook gewoon zo. Heel erg. Ja, zonder haar zou ik echt nergens zijn. Ja. Nee. Hoi, mãe. Olha aqui. Olha aqui. Alô, mamá. Olha, é da televisão aqui, do rádio. É da rádio, da rádio, da rádio aqui da Holanda. Ga je op moederdag nog iets speciaals doen voor mama? Ben ik wel van plan, maar ik weet nog niet zeker wat. Misschien een ontbijtje op bed. En toch een kleine parfum erbij, wat bloemetjes. En dat was het. Nou, ik zit een beetje te denken aan een high tea. Dus met z'n tweetjes, gewoon gezellig. Sowieso cadeautjes geven. Ik denk dat we gewoon door de dag door samen gaan eten. En gewoon leuke dingen gaan doen. Ja, ik denk het wel, maar ik moet nog even bedenken wat. Waarom gaat iedereen nog bedenken wat hij gaat doen? Ja, maar dan is het al, het is altijd sneller dan je denkt. En dan ben je het dan een beetje vergeten en denk je, oh ja, fuck, moet ik wat doen. Ja, ik ga zeker iets speciaals voor mijn moeder doen. Ik ga een cadeautje vaak kopen, want ik hou van haar. Het is alles van mij. Zondag was ik niet geboren. Ja. Dus ja, ze is mal, dus en ik kan niet zonder haar eigenlijk. Kun je begrijpen dat sommige mensen gewoon echt wel soms een maand lang niet naar hun ouders omkijken? Nee, dat begrijp ik niet, man. Dan de persoon die je op aarde heeft gebracht, en daar, voor die persoon moet je altijd zijn. En als ze iets nodig heeft, moet je daar ook altijd zijn en geven en doen. Het is alles voor je, ze is je moeder, hè, Mati. Ja, daar heb ik geen woorden voor. Dat moet je je schamen. Kijk in de camera en doe jouw boodschap voor je moeder, man. Maar ook al hebben we soms onenigheden. Ik weet wel dat ik altijd voor jou en dat ik altijd voor je klaarsta. Maar ik hou van jou. Dat gevoel is niet te beschrijven. Jij betekent alles voor mij. Voor alle moeders, fijne moederdag. Ah, mam, ik hou heel erg veel van jou. En zonder jou zou ik echt nergens zijn. En ik ben blij dat je me altijd steunt. Ook vooral financieel, maar... Dat vooral, mama. Lieve mam, ik hou echt heel veel van je. Je bent echt een rolmodel voor mij. En ik probeer het ook zo vaak mogelijk te zeggen, maar ik hou echt van je. Lieve mama, ik hou heel veel van je. Sorry dat we soms ruzie hebben. En ik hoop dat we nog steeds altijd even goede vriendinnen blijven. Love you. Mama, ik hou van jou. En je bent mij alles. Mams kebab, ook al hebben we vaak ruzie en ruip ik nooit de keuken op of nooit een kamer. Ik hou wel van je en ik wil dat je dat weet.